En opzij zijn vertrokken en we gaan kijken wie hier de hoensje pakt. Is het toch die man in het rood weer in blauw? Dat is Jan Kraus niet hoor. Want het is 349. Het schudt aan met zijn hoofd. Maar ik ben het er wel mee eens hoor. Met Goering. Het is goed die hier de koppositie pakt. En het gaat weglopen van Kraus. Of komt Kraus er weer aan? Oh, het wordt hier spannend met die eerste twee. En we zien daar ook Salvador Meijers komen. De man vanuit Nijkerk. En daar is de aanval geweest hoor. Binnendoor. Jan Kraus laat zien. Rood weer en blauw over zijn schouders. Ja, dat heeft hij niet voor niks natuurlijk. Maar dan gaat er nog een aanval komen. Let maar op, laatste bocht in. Komt hij hier buitenom. Met zijn Goering. En dan wordt het heel spannend hier op het laatste rechte stuk. Wie gaat hier de kampioen worden? Nummer 7. Oh ja, toppartij. Het was alles of niks en het werd niks. Maar alles voor Jan Kraus. En hij wordt hier de kampioen bij de jongens van 7 jaar.